Ik weet niet hoe ver dat de Stones op dit moment zijn. Die zitten misschien toch wel rond de 50 jaar, zou het niet? Nou ja, goed. Inhalen kunnen ze niet, maar we gaan ze wel even naden, denk ik. Ambras is al heel lang een vast onderdeel van het Zeeuws-Vlaamse muzieklandschap. 44 jaar om precies te zijn. En dat moet gevierd op 7 juni van dit jaar in de Dullaert. En het wordt een heel speciale viering, want Ambras gaat natuurlijk optreden. Hoe kan het ook anders? Maar, heel speciaal, er is een film van 44 jaar Ambras, gemaakt door Leen Muller. Wij gaan eens praten met de hoofdrolspelers. Goedenavond beste mensen op dit vrolijk feest. Ambras is ontstaan, gewoon spontaan. Er waren 3 mannen die maakten samen muziek. Dat was Rob, en Rob van Bel, Hans van Bel en Jos Neven. Vooral volksmuziek. En ik was dan bezig met Dick Bus om met Duo Ellende op te treden. Roemrucht duo, smerige liedjes enzovoorts. Enorm succes. En Dick die wilde gaan volleyballen, dus die stopte ermee. En dan ben ik verder gegaan met die man. En zo is Ambras ontstaan. En even over wat voor tijd praten we? 1981, oktober. Je weet precies de datum nog? Ja, 13 oktober. 13 oktober. Dus toen is echt Ambras. Toen hebben jullie gezegd tegen elkaar: hé jongens, we beginnen een band. Ja, het ging spontaan. We kregen, omdat wij zaten te fiedelen, zullen we maar zeggen, in het dorpscentrum in Vogelwaarde, kregen we de uitnodiging van een vrouwenvereniging om eens iets te doen voor die club. En dat was dan ons eerste optreden, gewoon spontaan. Ik geloof niet dat er toen de naam Ambras al was. Dus later maar gekomen. Wie heeft die verzonnen? Ja, we hebben gewoon zoeken. En op een gegeven moment dan in het dialectboek vinden dan iets. Dan zeg je, ja, Ambras is leuk. Gezellige banden, dat past wel bij ons. Hè? Zo. En de rest is geschiedenis, wou ik bijna zeggen. Want dat klopt wel, hè? Na 44 jaar. Gelukkig nog niet, dat dat wel geschiedenis is. Maar na 44 jaar zijn we nog altijd redelijk actief, ja. Leen, de filmer, Leen Muller, die liep al lang rond met het idee om iets te doen met de spullen van Ambras. Dat was een fan van Ambras en die zei, god, daar wil ik wat mee doen. Maar ja, die zat elke keer ook druk bezig met allerlei andere dingen. En nou valt het allemaal samen. Het is een rustige tijd na de corona, we willen het weer oppakken. En zo van het een kwam het ander. En dus maar niet wachten, hè. Goedenavond beste mensen op dit vrolijk feest hier in Kloosterzaal. Leen Muller, jij bent eigenlijk de filmmaker van, hoe heet de film? Vertel het zelf maar. De film heet Van Verre Gekomen. Dus een lied van Ambras. Ambras is van verre gekomen. En er is veel van verre gekomen. Dus het is, toen ik die film maakte dacht ik, dat wordt hem. En als Ambras het niet goed vindt, dan gaan we dat serieus over discussiëren. De rij van de kijk uit, op de groei op Tivoli en op schoon op Groenendijk. Konde van de grauw, het zeerde of van Hoekenbos. Ja, wij moeten het zelf even afwachten, maar er is heel veel materiaal aangeleverd. En er zijn interviews geweest, bijvoorbeeld met de burgemeesters van Hulst, Kersen en Mulder. Die mannen die waren in de tijd uit hoofde van hun functie mede voorzitter van de fanclub. Dat was een eretitel. Kersen vond het altijd een van zijn belangrijkste bezigheden, zei hij. En die mannen die waren er ook geregeld altijd. Met openingen en feesten en festiviteiten. Dus die interviews zitten erin. En dan feestjes van vrienden en bekenden. Optredens aan de overkant. Optreden in een babbel met Tommy Wiedinga. We hebben eigenlijk best heel veel dingen meegemaakt. En er zijn soms dan toch gelukkig opnames gemaakt. Op de
van de nacht, kom maar naar mij. Je bent ook wel een beetje fan eigenlijk van Ambras. Ik ben ook een beetje fan van Ambras. En sinds een half jaar zitten er vreselijk veel liedjes van Ambras in mijn kop. Die ik af en toe spontaan begin te zingen. Oké. Hey, hoe vat je nou in een uur 44 jaar Ambras samen? Dat lijkt me nog niet zo makkelijk. Dat is het ook niet. Ik heb ook een film van 7 jaar Bouw van de Zeesluis in een uur gepropt. Dit is dan wel wat langer. Ja, het is begonnen met vooral het verzamelen. Heel veel verzamelen oude beelden. Want daar zitten toch, ja, in 44 jaar Ambras. Daar moeten oude beelden in zitten. En om die te bekijken, te ontvangen, een beetje toonbaar te maken. De beeldverhouding 4-3 toch naar 16:9 te brengen. Dat zijn wel technische termen, maar goed. Dat is voor jou wel iets waar je rekening mee moet houden. Precies. Ja, en dan daarnaast, ik heb de mannen ook alle 4 apart geïnterviewd. En uit die interviews zitten heel veel stukjes, ook bruggetjes van de ene naar de ander. Die ik er dus in verweven heb tussen de oude beelden. En ook nieuw materiaal. Hè? En ook de burgemeesters, de voorzitters van de fanclub. En heel leuk, Mathieu van Bellen, geen onbekende Hulst. Die heeft samen met zijn vader ook van verre gekomen. Dus daar doe je het een beetje voor dat soort leuke beelden. Dan gaan we dus de film zien, maar jullie gaan ook muziek maken, neem ik aan, hè? Ja. De film is eigenlijk toch het hoogtepunt van de dag. Dat moet je zo zien. Voor de pauze, na de pauze een stuk. En wij openen met muziek de avond en we sluiten de avond met muziek. En wij zijn de selectie aan het maken van de liedjes die eigenlijk in de loop van die jaren eigenlijk het bekendste rondgescharreld hebben in de streek. Dus een lied als Milde Piel, dat zal erbij zijn. En Laat Me, omdat dat toch wel een heel erg gedragen nummer is. Wat de mensen mooi vinden. En dat soort liederen die komen dan tevoorschijn. Dus weer mooie optredens en de film. Kun je ze nog allemaal, die liedjes? Ja, nog wel hoor. De grijzencellen zijn nog redelijk in orde. Mooi zo. Recht evenredig met de haren. Mooi grijs. Hey, en jullie vieren je 44ste jubileum. Gaan jullie gewoon nog lekker door hierna? Ja, stug. Ik weet niet hoe ver dat de Stones op dit moment zijn. Die zitten misschien wat toch wel rond de 50 jaar, zou het niet? Nou ja, goed. Inhalen kunnen ze niet, maar we gaan ze wel even aan, denk ik.